Maar ik zou het echt gaan doen. Het is echt heel leuk om te doen. En dan lekker hard gaan. We zijn vandaag aan het blokuiten op Schiermonnikoog, op het strand. En dat is strandzeilen, oftewel zeilen met een karretje. En dat is super tof. Het is leuk om te doen. Er zit spanning in. En ik kan soms denken van het is spannend. Zeker als er een beetje wind staat. Ja, als er echt harde wind staat, dan is het echt super leuk om te doen. Er staat helaas niet heel veel wind, maar ik voel dat het gaat aantrekken. We gaan wel een beetje vooruit nu. We gaan een beetje vooruit. Ja. Zit er ook nog een tactiek achter? Ja, er zit een heel tactiek achter. Kijk, het is in principe van zeilen gewoon. Komt-ie hoor. 1, 2, komt de geit. Bam, niet schrikken. Kijk, ik leg mensen uit hoe ze moeten rijden. Dat is gewoon een heel simpel parcours. Ze gaan 2 keer door de wind heen, dus ze maken 2 keer een overstag. Want er zijn ook mensen hier die kunnen helemaal niet zeilen. En die stoppen toch in zo'n karretje. En ja, dat is best wel even... Yo, kijk! Krijg even een duwtje. Hoppa! Maar in zo'n klein karretje laag op het strand gaat dat wel echt heel hard. En met zonnetje erbij, echt heerlijk.